Welcome. Voordat ik opeens starten we, maakt mensen, het is the month, the week of cares. Oeh, ciao. Oké, dus markt mensen tussen de leeftijd van 35 en 50. Je wordt kapot en je asset wordt gefrozen. En het komt doordat je bent connect met some sort of a human smuggling. Okay, human smuggling komt op in verschillende manieren. Human smuggling komt op via recruiters bureau. Het komt op via mensen dat betalen onderneath de tafel. Waar mensen bij consulate, ambassade en zo verdienen geld onderneath de tafel om mensen reisdocumenten, de DNW en dat soort of ding, oké? Dus jullie maken mensen, alleen maakt mensen tussen de leeftijd van 35 en 50, je asset wordt gefreezen. Maak mensen tussen de leeftijd van 35 of 25 tot en met 35 dat collaborate met een ramman en een weeskalman om iets te doen dat was niet door de dokter. De geld dat ze zal je betalen onderneath de tafel wordt gefrozen door de overheid. De overheid komt achter wat jullie heeft gedaan. Een heleboel van jullie maken mensen dat run data en informatie niet door je administratie. Je wordt kapot voor fraud en je asset wordt gefrozen. Jonge maag, vrouw of meisje of vrouw dat had samengewerkt met een ram of een leeuw om some sort of because Mercury is in a waterman. When Mercury is in waterman, dat is communicatie met mensen in authority. Communicatie met mensen in authority beëindigt some sort of a reisdocument voor een leeuw en een kreef. Het moment komt voor een leeuw en een kreef. Omdat een leeuw en een kreef hebben documentatie dat was niet voor ze. Dus is zoiets als een leeuw en een kreef reisdocument rood bevrozen. Dus maak mensen dat is connected met een leeuw en een kreef. Of maak mensen dat hebben reisbureau. Of maak mensen dat hebben een reis auto dealership. Of maak mensen dat work in some sort of a reis institution. Dat creëer reisdocumenten. Je wordt kapot voor onder de tafel manipulatie en de onder de tafel manipulatie heeft mee te maken dat je geeft deze mensen een reisdocument dat was niet gebaseerd op feiten. De documentatie en de communicatie was niet voor een leeuw en een maag. Een leeuwman overkomt some sort of a network en een leeuwman gaat jullie maagmensen opgeven omdat deze leeuwman wil een nieuwe stad. Maar deze leeuwman krijgt geen nieuwe stad vanwege door de rechter of de overheid of de boss komt achter dat daar was een grote netwerk tussen een weeskalman en waterman en jullie leeuwman. Dat jullie maag was van op de hoogte. Dus is zoiets als jullie maag gaat even nou opgeven en zegt ja, ik was niet van op de hoogte. Maar er is een heleboel geld dat was door en ik zie dat deze 9 van Pentacles maakt mensen. 9 van Pentacles, dat is hier. Is de liefde van geld. Dus is zoiets als sommige van jullie maatmensen verkocht some sort of informatie, reisdocument of informatie om extra geld te krijgen voor de kerst. En
de overheid de geld geblokkeerd, omdat de overheid of ik ken mensen, authoritarian mensen recognize dat jullie geld onderuit de tafel door data en informatie door te geven aan Leo en voor Leo some soort van reisdocumentatie te krijgen. Dus het is een situatie waar jullie maak is nog een keer kapot. En deze keer is het niet goed voor jullie maken. En als dit is je eerste keer, het is ook niet goed voor je carrière. En het is een situatie waar jullie maak dacht dat je kon, Santa Claus. Ja, ik kan dit doen en ik kom daarvan af. Nee, omdat authoritarian mensen was van op de hoogte hoe jullie maakmensen krijgen mensen in onder land en hoe jullie maakmensen creëren reisdocument en aanvragen creëren voor mensen en het is nou boven water gekomen. Voor de rest van jullie maakmensen 50 jaar en ouder, problematische situatie met je geld, jullie maakmensen soms soort van heleboel geld dat komt naar jou nou, wordt bevrozen, maakt mensen vanwege doordat die recognize hoe je komt de geld achter, oké? Dus de geheim van een ramman en een jonge visperson, hoe ze krijgt zo'n soort van offer, is nou boven water gekomen. Mensen recognize wat een ramman en een young crave heeft gedaan om heleboel geld bij te komen. En de geld wordt geblokkeerd. En jullie maken mensen kunnen best wel daar om de geld te blokkeren. Of jullie maken mensen was van op de hoogte en de geld is geblokkeerd. However this is gespeeld, it is problematisch voor jullie maken mensen. Dus als je man is een ramli of boodschap, kom achter dat hij en een jonge crave creëren some sort of a fraud om heleboel geld bij te komen. Het is nou boven water gekomen. Een waterman kom achter some sort of a network with some sort of a reisdocument. Hoe mensen betalen om reisdocument te krijgen. De aanvragen van reisdocument. Dat is zoiets als een inval waar zoiets als de overheid of mensen in authority recognize that a reisdocument was is zoiets als onderuit de tafel verkocht om in Nederland te komen. Heleboel mensen hebben heleboel geld daaraan verdiend. Jullie maak is daarin bijgetrokken. Het oude moment is hier voor een ramman. Mensen recognize hoe deze ramman is gewoon fout. En hoe deze ramman samen hebben zoveel geld verdiend om met jullie maag te connect om some sort of a documentatie, reisdocument. Dus ik zie mensen in authorities helemaal blij. Mensen in authorities blij dat het oude moment is hier voor een netwerk van mensen. Mensen in authority nou staan stevig in zijn schoenen. En staat te checken alle reisdocumenten. Alle mensen dat reis in en buiten Nederland worden echt nou keihard gecontroleerd. Omdat nou Nederlands is nou van op de hoogte hoe reisdocumenten zou aan mensen gegeven, vergunnen aan mensen vergeven, dat mag deze vergunning niet krijgen. En dit is wat ik heb gezegd. Nederlands moet eerst Nederlandse aan de werk gaan zetten. Dus als je woont hier voor jaren en is geen Nederlandse, dan ik vind dat Nederlandse moet eerst hun mensen aan werk even zetten, dan pas bijgekomen Nederlandse. Vanwege doordat we hoeven niemand te immigreren in Nederland
om te gaan arbeiden. Omdat heel veel werk is hier. Maar sommige mensen kennen zichzelf niet verkocht. Dat is eigenlijk een oprecht. Niet iedereen kent zichzelf verkocht. Daarom is daar een link in. Weet je? Omdat mensen link op met andere mensen. En omdat ze kennen zichzelf niet eigenlijk verkocht, weet je. Het is een situatie zoals Facebook. Oh, jij weet dat persoon. Oh, dat is vrienden van vrienden. Weet je, dat soort dingen. Maar er is heel veel opgeleide Nederlandse. Dat is niet aan de bak gekomen vanwege doordat deze recruitersbureau recruit mensen vanuit ander land. Dat we hebben niet nodig. Omdat we hebben Nederlands hebben heel ogen op onderwijzen hier. En we hoeven niet mensen vanuit ander land hier te gaan nemen om werk te gaan doen. Omdat Nederlandse kan Engels spreken. Oké? Dus is zoiets als een netwerk van deze mensen recognize dat en criminal is meer en meer criminal is bijgetrokken bij Nederlands omdat ze recognize dat er is gat in er is heel veel gat in de mooie. En ik zie het meer en meer, want als ik ga even luisteren hoe on Gods hart Mexicanen is in Nederlands gekomen. Hoe? Weet je, dat soort dingen dat je ziet, Mexicanen benden en drugsbaren en dat soort dingen. Hoe? The seal, mensen, criminal worldwide, recognize that there is a gat in de wet. Een gat in de wet. En daar maakt ze misbruik van. En ik zie Nederlands gaat nou echt clamp down en maak alle dik in de gaten. Het is niet eerlijk voor ons Nederlandse dat wij krijgen de help niet vanwege doordat anderen gaat Nederlands recognize that there's a gat in de wet en dan ga je het misbruik van maken. Het is niet leuk vanwege door Nederlandse die de help nodig Nederlandse dat is in de grond van Nederlands geboren krijgt de help niet omdat buitenlanders komt. Ja, buitenlanders dat woord Nederlandse deze mensen is opgenomen in de maatschappij. Oké? Omdat ze is niet alleen gedwongen om de taal te leren, maar dat ze recognize dat als ze niet de taal leren en connect om in de maatschappij op te komen, dan krijgt ze de kansen niet. Oké? En dat is een situatie waar je hebt mensen dat manipuleren de wet en de regels en je krijgt aan alle deze recruiters mensen en dat soort dingen. Alle deze mensen dat wil, als een buitenlander heeft gezegd, Nederlands is de belastingparadijs. Hell no, cool, nee. Omdat wherever you come from, Ireland of England, moet je best wel belasting gaan betalen. Nederlands is geen belastingparadijs, omdat wij Nederlandse moeten best wel onze 60% even gaan uitbetalen. Dus dat is een van de dingen dat de Nederlandse wetmaker moet even gaan dichtplakken. Vanwege dat andere mensen komen en denken dat Nederlands is paradijs. En dit is een situatie waar ik heb een cliënt, ik weet niet, hij is van Engeland of Ireland. Nederlands, ik hoor dat Nederlands is best wel, Nederlands is de belastingparadijs. Hallo? Dus je komt naar Nederland om even belasting even op te nemen. En Nederlandse moeten 60%. Zo werkt het niet. Oké? Als jij doet een zaak aan de grondwet van Nederlands, moet je de juiste belasting afgedragen. Oké? Omdat ik vind het niet eerlijk. En daarom mensen dat hebben dual citizenship, wat is niet veel. En ik vind dat
Mensen die houden dual citizenship, which is minder, omdat Nederland zit terug te krijgen. En ik denk dat dat is goed. Dat alleen Europeans en Canada en Noord-Amerika. Maar voor de rest, ik zal zeggen Nederlands, schap ik daar af. Oké? Laat de belasting blijven in Nederlands. Zo komen we uit van economical problematic situatie. Dus als jij komt alleen naar Nederland voor de belasting paradise, ho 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 Santa Claus. Hij is helemaal terug aan de boot naar Spanje. Oké? Dat kan niet. Omdat Nederlandse moeten best wel betalen. Als Nederlandse willen wat, ze krijgen het niet. Zie je wat er gebeurt? Ik heb jullie gewaarschuwd. We gaan mensen even helpen om vluchten. En wat zit ze om te klagen? We kunnen echt niet in de situatie dat we leven hier. Hallo, Nederlands probeer jullie om te helpen. Oké, en this is it. Ondankbaar honden. Ja, sorry dames en heren. Ik ben Inkelburg. En ik ben een Nederlandse staatsburger. En ik vind, als Nederlands gaat, we gaan mensen vluchten. En ik heb gezegd, en dan, ik zit de televisie te kijken. Dit zit om te zeggen, ja, de situatie is niet goed. Laatste nou, gemeente, hallo mensen. Gemeente moeten geven als ze wil dat een vluchtelingenkamp is opgezet in de gemeente, oké? Omdat het kost de gemeente geld en food en alles aan jullie te geven, oké? En jullie snappen het niet. En voor wie heeft Nederlands net geleerd of gestudeerd, Nederlands overheid is degene dat draagt voor deze. Dus wees een beetje dankbaar dat at least je bent niet in de oorlog in waar je vandaan kwam. Nederlands probeert zijn best om te doen. En dit is hetzelfde ding. Je kan niet iedereen helpen, omdat iedereen heeft wel wat om te zeggen. Weet je? Oké, de omstandigheid, maar is het beter in je land? Waarom had je gekozen naar Nederlandse te komen? Dat is het. Dat is de vraag. En ja, sorry, het klinkt keihard, maar het is gewoon wat het is. Oké? Je bent hier gekomen. Wees rustig totdat Nederlands kan even deze in een rij even zetten. Oké? Wij zijn hier altijd om het klagen over alles. En het is niet opgelost. Dus weet je, mensen, nieuwe mensen, wees dankbaar dat je bent in een land, dat het helpt je. Je bent niet in een oorlogsgebied. En dit is wat ik zeg, dames en heren. Je kan proberen iedereen om te helpen. Maar ja, niet iedereen snapt het en ziet dat. Dus geniet van je kerst. Maak je geen zorgen over wat gebeurt. Voor de rest, ik zie het goed. Maar voor jonge mensen dat had gehoopt voor heel veel geld. Het gaat niet lukken. Mensen hebben geknipt de criminal network in dat hadden genomen heleboel geld. En de geld dat je had gehoopt te krijgen gaat niet lukken. En dit is voor jonge maakmensen tussen de leeftijd van 35 en 85 dat had gehoopt voor heleboel geld te krijgen. Het gaat niet lukken. Voor de rest van jullie is goed. Sun is in een maag en geniet. Namaste.